wat ik hoorde, wat er was gezegd. En als dat niet zo is, dan is dat niet zo. Dan kan ik daar verder ook niet over discussiëren of wat dan ook. Ja. Ja, dan moet ik me ermee neerleggen. En dan probeer ik maar zoveel mogelijk, zeg maar, dan op zo'n moment wel uit te spreken dat het voor mij niet zo voelt om het te ontkrachten. Ja. Nou, dan blijft het van mij. Ja. Ja, meer kun je ook niet doen. Nee, precies. Nee. Weet je, ja, ik kan wel. Weet je, in eerste instantie was ik natuurlijk super boos. Ja. En. Gezien. Toen had ik even tijd om een beetje te relativeren. En dan ga je bedenken van, zeg maar, een maatje heb aan Ger. En. Dat hij er voor me is, dat vindt hij gewoon heel fijn. Oké, gelukkig. Dus, dat kan ik dacht. Ja. Oké. Nou, die is bijna op. Ik weet het, maar ik mag altijd het einde op. Waar is Brenda nou weer dan? Geen idee. Op vakantie. Die loopt er ook ineens uit de diep. Ja, Vreem, hoe sta jij er nu allemaal tegen, Jan? Waar tegen? Jou, Ger. Ga je nog afstand houden, of? Ja, denk het wel. Ja? Ja. Wat dan? Nou ja, de laatste dagen, ik weet niet, ik zie gewoon dat hij heel veel meer met Shelly is en met jou. En dan, ik wil het niet jaloezie noemen, maar het is meer dat ik denk van ja, ik sta wel echt op een derde plek. En moet ik dat wel willen? En het is nog maar een paar weken, dus. Snap je? Maar jullie hadden toch niks? Nee. Hebben ook nooit wat, of ja, ik weet niet. Nee, dat niet, maar het is wel hard. Ja. Ja. Ja, dat snap ik wel. Laat ik het zo zeggen. Mij stoot het af. Mm-hmm. Als hij zich zo gedraagt. Ja. En al helemaal als je dan dat verhaal hoort van net, zou ik maar zeggen, dan ben je helemaal klaar ermee, snap je? Ja. Dus je denkt, ja, wat is het eigenlijk voor een spak, weet je wel? Ja. Er was ook iemand en die zei tegen mij dat ik het even vanaf een ander perspectief moet bekijken. Zei ze van, oké, maar waar gaat het nu precies over? Over wie gaat het? Over Gerrit en over Jessica. Het ging ook helemaal niet over mij. Het was meer, zeg maar, om Gerrit heen. Oké, wat hangt er om Gerrit heen? Welke situatie, welk beeld? Gerrit is natuurlijk de womanizer, de Casanova. En ja, dat is natuurlijk zijn moeder dan eigenlijk. Imago, ja, hè? Ja. Dat zijn imago wat hij heeft. Ja. En toen moest ik even nagaan denken van oké, maar wat voor context zou dan inderdaad dit verhaal ontstaan kunnen zijn? Ja. En dan was het, ja, nou ja, Gerrit. En dan heb je Milena en Fanny. En waarschijnlijk Jessica en Heidi daar een gesprek over hebben. En dan is het niet van, hey, ze belandt bij mij in bed. Ik weet zeker dat ze bij mij in bed belandt. Maar wel een iets in zo'n gesprek. En dan is dat best hilarisch. Toen ik dat bedacht, dacht ik, oh ja. Ja, dat zou ik dan ergens wel kunnen begrijpen. Ook omdat het de laatste paar dagen best wel veel Jiske en Mariska hadden het erover. Over van, nou Ger, dat was het. Was niet dat we dezelfde vriendengroep hadden of zo. Dus, ja, geen idee. Ik ben ook nooit, zeg maar, zo'n vriendinnetje geweest wat dan samen met hem op door zijn WhatsApp scrollen of zo. Dat was altijd zijn ding en ik had mijn ding. En ja, geen idee wat hij deed in zijn vrije tijd. Ik vind het voor een mooie wasdraai. Ik heb altijd wel wat, denk ik. Ik heb het gewoon was draaien. Ja, zo ik heb drie kratten was. Kleine was er nog al. En gewoon ergens binnen drie kwartier klaar. Nou. Echt erg. Nou, eigenlijk wel. Thanks voor de tragiton. Ja? Thanks voor de tragiton. Geen probleem. Ik probeer ook zo min mogelijk te hoesten, want ik voel die kriebel in mijn keel. Ik heb een paar in mijn keel. Ja, ik ook. Gerberthee. Maar mijn moeder die heeft me altijd geleerd, ook met kriebelhoesten en zo. Probeer zo min mogelijk te hoesten, want je verpest je keel er echt mee, maakt het alleen maar erger. Ja? Ja. Als je een kriebel in je keel hebt, moet je het eigenlijk zo lang mogelijk uitstellen. Ik heb nu echt een kriebel hiervan. Ik slik het altijd weg. En of doe dat, maar niet echt. Want mij gaat, want dan wordt het alleen maar erger. Dit.
Ja. Nee, gewoon laten. Gewoon laten en ergens anders mee bezig. Nee, laat het, Jenny. Niet hoesten. Nee. Dat is echt moeilijk, hoor. Ja, dat is echt heel moeilijk. Maar als je het eenmaal een beetje onder controle krijgt, zeg maar op een gegeven moment... Ja, dat. Ik had vroeger ook bronchitis en ik hoestte nooit als kind.